Deze week in Limbourgeois. Speciaal fonds voor Maastrichtse basilieken als cultureel erfgoed. En Château Sint-Gerlach kiest voor eigen Limburgse wijn. Maastricht telt 2 basilieken. De Sint-Servaas hier achter mij en een stukje verderop de Onze Lieve Vrouwen. Het onderhoud van deze monumenten kost heel veel geld. En om daarin een beetje mee te helpen is nu een speciaal Basilica-fonds opgericht. Ja, het Basilica Fonds, wat beoogt het Elisabeth Stroeve Fonds hiermee? Ja, als je kijkt naar de stad Maastricht, dan zijn de 2 basilieken natuurlijk een uniek historisch monument in de stad. En dat willen we natuurlijk naar de toekomst toe behouden. Het zijn echt gezichtsbepalende gebouwen in de stad. Maar iedereen heeft ook herinneringen aan dit gebouw. En naar de toekomst toe willen we dit voor de samenleving kunnen behouden. En aangezien het niet alleen maar vanuit de kerk en van de overheid kan komen, de gelden, willen we natuurlijk ook de samenleving daarmee aanspreken. Vandaar dat we het Basilica Fonds zijn gestart. Wij zijn een vermogensfonds, dus het rendement dat wij maken op ons vermogen, dus op de beleggingen, dat zetten wij terug in de maatschappij. Dus ja, daar zijn we wel een stukje op gespecialiseerd. En dat bieden wij nu ook aan deze organisaties. En daar kunnen zij van profiteren? Daar kunnen zij met ons op meeliften, ja. En op die manier gaan we vermogen ook echt extra nog inzetten voor deze samenleving. Ja, monseigneur, als bisdom zult u wel blij zijn met deze ondersteuning, neem ik aan. Ja, zonder meer. Heel blij mee, want we kennen genoeg zorgen van parochies om te kijken hoe ze de eindjes aan elkaar kunnen knopen. En als je nou weet dat dit soort toch heel bewerkelijke gebouwen in onderhoud, dat die een fonds achter zich gaan krijgen dat daarbij behulpzaam kan zijn, is dat heel belangrijk. Want de gebouwen staan 800.000, 900.000 jaar. En die zijn niet voor niks blijven staan. Dat is ook omdat telkens opnieuw mensen uit de gemeenschap het de moeite waard hebben gevonden om daarin te investeren. Omdat ze ook wisten, ja, er ligt ook een deel van onze ziel in en een deel van onze voeding. Dat is een groot stuk van onze stad wat hier staat. Ja, dat onderhoud van buiten, dan denk je bijvoorbeeld aan het dak. Dat is natuurlijk allemaal hartstikke kostbaar. Hè? Ja. Is er voorlopig iets groots te doen of is die nog redelijk in orde? Nou, van buiten, je ziet het dak is nog redelijk op orde. Alleen als ik zeg redelijk, er gebeuren altijd dingen onverwachts. Dus ze gaan morgen toevallig beginnen weer met dakwerkzaamheden, omdat we lekkages hebben ter hoogte van de schatkamer. Maar ook als je nog direct onder het dak, bijvoorbeeld dit jaar is ook nog de sprinklerpomp. Dus je hebt dingen die kun je zien, maar heel veel dingen kun je niet zien. De sprinklerpomp die daar ligt, die is ook vervangen. En dat zijn dan weer onverwachte zaken. Absoluut een heel groot vraagteken is vocht. Ja. En daar hebben we eigenlijk een 20 jaar, 30 jaar geleden dachten we zijn er vanaf. Maar daar hebben we een paar omstandigheden, ook klimatologisch, klimaatverandering, merkt een kerk. En dat klinkt gek. In welke zin meer vocht dan? Ja, want je hebt, als het regent het vaak met bakken tegelijk. Dus veel meer regen binnen een korte termijn, dat is tijd, dat is 1. 2, op het moment dat we hebben zomers gehad die heel warm zijn. Nou, in een kerk is het, een basiliek is het relatief koel. En dat betekent dat je vocht krijgt, last van vocht krijgt, last van schimmels krijgt. Er staan nog een paar steigers, maar eerst stonden er veel meer. Dus ik neem aan dat er een forse
restauratie is geweest. Ja, het dak is gerestaureerd, althans een deel van het dak. De leien waren versleten. En we hebben nieuwe leien uit Engeland laten overkomen. En dan praat je over een eerste fase restauratie van het dak. Dan praat je toch tegen 1 miljoen gulden. Euro. Was het maar guldens geweest. Ja. En ja, dat is fors natuurlijk. En kon het kerkbestuur dat zo behappen? En sowieso, welk deel moeten jullie zelf betalen? Want ik neem aan dat monumentenzorg en et cetera. Dat klopt, monumentenzorg 1/3, ander fonds 1/3, maar het kerkbestuur moet zelf 1/3 betalen. Dus dat is ook een aanzienlijk bedrag. Ja, was dat een hele opgave of viel dat nog wel doen? De Onze Lieve Vrouwen, dat gaat nog, maar ja, het is coronatijd en tijdens coronatijd komt er niks binnen. Hè. Ja, en los van de erediensten is dit natuurlijk ook een locatie die toeristen trekt, neem ik aan. Die komen kijken naar de architectuur en naar de kunst die je kunt zien. Ja, wij behoren tot het grootste museum van Nederland, deze basiliek. En er komen toch heel veel duizenden toeristen komen deze kerk natuurlijk bezoeken. Die kunnen hier een rondleiding krijgen. En ja, al het moois. Hier staat kunst in deze kerk, TEFAF-waardig. Camille, partnership met wijngoed Sint Martinus, wat houdt dat concreet in? Ja, het is een langjarige samenwerking die we hebben afgesloten en we hebben eigenlijk samen met het team van Stan ervoor gekozen dat zij de volledige laten we zeggen, zeggenschap en onderhoud doen van deze prachtige wijngaard hier aan de overkant van Château Sint-Gerlach. Ja. En wij gaan samen met hun onze huiswijn maken. Die is vanaf vandaag ook te drinken in al onze huizen. En dat vinden we een geweldige stap die we maken, onderscheidend ten opzichte van andere horecabedrijven, denk ik, omdat we echt huiswijn hebben die bij ons groeit. Het werd tijd voor nieuwe huiswijnen dan? Ja, het werd tijd voor nieuwe huiswijn en ook onze ambities die we hebben op gastronomisch niveau, meer lokaal. Stan is een geweldige wijnmaker. Waarom zouden we expertise die we lokaal hebben van ver moeten halen? Dus ook voor onze carbon footprint, 20.000 flessen huiswijn die niet meer uit Frankrijk en Italië hoeven komen, is natuurlijk ook een geweldige bijkomstigheid. Over welke wijnen hebben we het eigenlijk als we het hebben over de samenwerking met de Oostwelo Collection? Nou, we hebben een basislijn, zeg maar, wijn 2,65. Dus dat is zeg maar een rosé, een witte wijn en een rode wijn. Dan hebben we 2 mousserende wijnen, muziek 3.0 en 3.5. En dan hebben we zeg maar het premium level, de hommage zeg maar, aan Camille en Judith, of Judith en Camille, hoe je het ook bekijkt. Zeg maar. Dat zijn dan echt de premium wijnen zeg maar, die we maken. Dus totaal 7 wijnen. En die komen allemaal al vanaf dit wijnveld? Nee, natuurlijk niet. Nee. We hebben natuurlijk 28 hectare. Dit komt eigenlijk bij Sint Martinus erbij. Ja. Dus uiteindelijk worden de wijnen gemaakt van alle percelen samen. Het merendeel komt dan hier vandaan en wordt dan aangevuld met wijnen uit de andere percelen. En dat is echt een samenwerking die over tientallen jaren gaat. Dat vind ik wel het allerbelangrijkste. Dat je samen ook kunt samenwerken, dat je elkaar kunt, ook een beetje kunt kietelen. Weet je? We zijn allebei nog jong, dus als het goed is mogen we nog 30 jaar hier rondlopen met z'n tweeën. Dat dan ook zeg maar, elkaar een beetje kunnen aanvullen. En samen de passie en het goede leven van Limburg eigenlijk uiteraard. Eigenlijk is dat het mooiste toch? 1, 2...